Het eigenlijk is het belangrijkste wat ik wil zeggen is dat ik zie in de Tweede Kamer dat een rationeel debat over drugs bijna niet mogelijk is, omdat het gelijk gezien wordt alsof je dan het niet serieus neemt dat de georganiseerde misdaad eigenlijk steeds krachtiger wordt in sommige delen van Nederland. He, dat het dan lijkt alsof je daar eigenlijk maar makkelijk over denkt. Dat doe ik juist niet. Ik vind dat een groot probleem en ik denk dat de huidige beleid er geen oplossing voor is. Dus ik denk dat we daar toch gewoon wat opener naar moeten kijken. En dat kan zijn via het aanbesteden. Het kan ook zijn via een ander systeem. Maar die openheid die moeten we nu wel eens gaan opbrengen. Er zijn schattingen dat er voor zo'n 19 miljard per jaar naar het buitenland gaat. We hebben het hier over een massieve industrie. En het is niet aannemelijk natuurlijk dat de criminelen die dit doen en die deze omzetten maken, zullen zeggen, als de overheid dat gaat doen, dan houden wij ermee op. Ja. Het is wel zo dat het precies ook het falen van het huidige beleid aantoont. Hè? 19 miljard gaat er dus al, wordt er geëxporteerd door Nederland. Ondertussen zijn we een enorm hoeveelheid mensen van ons justitieapparaat, van de politie, hier de hele tijd mee bezig. Er zijn drugsdumpingen in woonwijken, ook in Brabant, met echt gewoon giftig spul. Dus het huidige beleid, toont je ook wel hiermee aan, werkt niet. Maar wat een probleem is, en ik denk dat je dat ook wil zeggen, is van je kan het in Nederland wel reguleren, maar alsnog is er dan een markt die naar het buitenland wil exporteren. Dat is absoluut zo. Dus ik heb ook niet zomaar de oplossing die alles hiermee regelt. Maar ik denk dat we het debat moeten aangaan en dat we ook met andere landen moeten kijken dat we een soort coalition of the willing kunnen sluiten van landen die ook samen met ons in die Verenigde Naties actief wil zijn om daar wat een rationeel debat te beginnen. Want daar is nog steeds het hele motto, a drugs-free world, we can do it. En ik denk dat gewoon niet zo is. Ja, die coalition of the willing in de rest van de wereld is moeilijk te verkrijgen. Maar je zou zeggen, begin in Den Haag, dat lukt ook niet. Want daar is ook geen coalition of the willing. Ik geloof dat D66 het een sympathiek plan vindt en verder willen ze niet gaan. Nou, ik heb laatst met Henk Krol gesproken. Die vond het ook nog wel de moeite waard om te gaan. Die vindt het dan ook sympathiek. Praten. Maar of ze meteen aan uw kant staan bij dit verhaal, dat hebben we tot nu toe nog niet zo geproefd. Iemand die de gezichten vandaag over uitliet is John van den Heuvel, misdaadverslaggever. Ja. Die min of meer half ondergedoken en in ieder geval zeer gecontroleerd door allerlei beveiligers zijn werk moet doen. Waarom? Omdat hij dus bedreigd wordt door criminelen. Zeker. En bijna elke crimineel in Nederland is op de een of andere manier ook wel aan drugs gerelateerd. Want daar verdienen ze meestal hun geld mee. En die zei er het volgende over. Geen enkele drugsbende zal minder gaan produceren omdat de overheid nu dit soort regels hanteert. Dat zal absoluut niet gebeuren. Ja, goed, dat is kort en krachtig. En vrij negatief wat dat er gaat. Want zo'n drugsbende zal zich er niet door laten leiden. Wat zou een manier zijn om de samenleving ervan te kunnen overtuigen dat het een goed plan is? Dat we eens gaan kijken wat het huidige beleid nu wel heeft gebracht. Dat heeft er natuurlijk mee naartoe geleid. Ja, en dat hij ook inderdaad bedreigd wordt. Kijk, we hebben het eigenlijk heel gek aangepakt, ook met het wiet. We hebben de voordeur van de coffeeshops, dat is eigenlijk, die staat open. Mm-hmm. De achterdeur is nog steeds niet gereguleerd. Daar zijn grote criminele bendes die hun geld halen via het laten groeien van die planten. Je ziet dat een deel van die mensen ook nu in de ecstasyhandel zijn gegaan. Dat is iets wat we allemaal niet moeten willen. We moeten dus de achterdeur goed reguleren van de coffeeshops. We moeten gaan kijken naar het produceren van deze ecstasypillen. Die kan je echt voor een paar cent produceren. Je kan ze voor heel wat meer geld verkopen. Dus er zit een waanzinnige marge op. Ja. Dus daar moeten we gewoon anders naar durven kijken. En wat mij opvalt, is dat die hele discussie gelijk doodvalt, omdat mensen er enorm bang voor zijn. Maar wat is dan het alternatief? Dat we alleen maar steeds verder gaan met een repressief beleid zoals nu? Want dat is tot nu toe. Dat is wat er nu gebeurt. En onze minister van Justitie zegt zelfs dat mensen die gebruiken min of meer verantwoordelijk zijn voor de criminaliteit en de narigheid die daaruit voortvloeit. Ja. Nou, dat zie ik ook. Ik zie dat in Den Haag het steeds vaker nu ook gaat om de gebruiker in die zin te criminaliseren. Laatst hadden we ook een discussie dat er gezegd werd, Amsterdam moet harder handhaven, ook bij het Amsterdam Dance Event. Dat mensen echt met minder pilletjes ook nu al eigenlijk een strafblad zouden moeten krijgen van het OM. Ik denk dat je bent en heel veel capaciteit van de politie en justitie ermee kwijt. Maar is dit nu ook de goede weg? Ik denk het niet. Vandaar mijn pleidooi van we moeten er gaan nadenken over het legaliseren van ecstasy. Door eerst te gaan kijken naar wat we eigenlijk nu hebben bereikt.
dan die VN-verdragen open te gaan gooien. Ja, en dan te gaan kijken hoe we dit kunnen gaan reguleren. En er zijn verschillende opties over, daar ben ik niet rigide in. Maar ik denk wel dat we die weg op moeten. Goed. Voorlopig bent u nog een beetje een roepende in de woestijn wat dit betreft. Politiek gezien dan. Nee, het zorgt er in ieder geval voor dat we het debat vandaag ook hebben. En ik denk dat dat een goed begin is. Ja, dankjewel.